Vandaag breng ik een bezoek bij de geheel vernieuwde showroom van Tapijtcentrum Nederland hier op de Woonboulevard in Heerlen. En ik ben benieuwd wat Jan allemaal in petto heeft voor me. Hallo Jan. Hallo Titi. Hoe is die? Prima, met jou? Dankjewel, alles goed. Geweldig, geweldig. Jan, jij gaat mij van alles vertellen over jullie traprenovatie. Ja, die worden gemaakt van Laminat Pro. Een speciale slijtvaste toplaag. En die zijn voorzien van anti-slip. Dus heb je kleine kinderen of je gaat de blote voeten naar boven, je glijdt niet uit. Ja, dus die halve maandjes die hoeven we niet meer op jullie trap te maken. Nee, dat zullen we niet meer nodig hebben. We kunnen ze ook leveren, zoals je ziet, in een rechte strakke vorm. Ja. Of in een blokmotief. Oké, dat betekent de kopse kant, hè? De kopse kant, dit geeft een wat klassiekere uitstraling en dit is wat moderner. Ja, tevens kun je ze laten voorzien van LED-verlichting. Aan de zijkant of aan de onderkant van de tredes. Ja. Het is ook heel functioneel, dat je weet waar de traptredes beginnen. Ja, zeker. En zo'n trap, ja, die kunnen we realiseren in 2 dagen, dus je zit niet zo lang in de rotzooi. Ja, en hoe werkt dat dan? Maken jullie de tredes van tevoren? Of, Nee, die kunnen we ter plaatse maken. Alles Ja. is mooi maatwerk, dus dat kun je van tevoren doen. Hè. Als je nou je trap en je vloer van de hal of je overloop bijvoorbeeld zou willen doortrekken in hetzelfde laminaat, is dat dan ook mogelijk? Ja, dat kan. Want we hebben hier, zeg maar, die planken. Die zijn dus ook kleurgecoördineerd aan de tredes. Hè. Dus je kunt bijvoorbeeld de overloop, de trap naar beneden en naar de hal toe in 1 kleur doorleggen. Ja. Krijg je een heel mooi effect. Ja. Ja, dan kun je er dus 1 mooi geheel van maken. Hè? En te realiseren in 2 dagen. Compleet, klaar. En laminaat bestaat natuurlijk al heel erg lang. Hebben jullie op het gebied van vloeren ook nog nieuwe mogelijkheden? Ja, we hebben iets nieuws. Dat zijn de PVC flexvloeren. Ja. Dus, en dat is ja, zeg maar de nieuwste trend. Kan ik hem even laten zien? Ja, graag. Ja? Zo Titi, en hier hebben we onze afdeling van de Flex PVC vloeren. Zoals je ziet, heel veel kleuren, heel veel motieven. Leverbaar in 2 varianten. Ja. Bijvoorbeeld de lijmvariant. Die wordt gelijmd op de mooie strakke vlakke vloer. Dat is heel belangrijk. Ja. We hebben ook een klikvariant. Ik pak gewoon even in de tegenvorm. Maar zoals je ziet heb je ook diverse dessins. En die kun je dus gewoon klikken net als bij het laminaat. Ja. Ja. Leuk, verhuisbaar. Wat ook heel belangrijk is, kan je bijvoorbeeld na 4, 5 jaar eruit meenemen. Klaar. Ja, ik zie inderdaad dat Ja. jullie vloer, hout, tegels, Yes. maar ook zo'n vintage uitstraling hebben. mooi, Dat is helemaal in de trend van nu. Dus jullie gaan helemaal mee in de trend. Ja. Wanneer kies je nou voor een kliklaminaat of een verlijmde vloer? Ja, heb je bijvoorbeeld vloerverwarming. En wat bijvoorbeeld ook de hoofdverwarming is. Dan adviseer ik altijd, pak je een lijmvariant. Ja. Dan komt de warmte dus goed door. Beter door. Ja. Beter door. En heb je dus, zeg maar, is het een bijverwarming of een gewoon de standaard vloer, dan kun je ook gaan voor de klikvariant. En wat je net hebt gezegd, lekker verhuisbaar. Ja, ja. En dat zijn ideale producten. Dus slijtvast, stootvast. En wat ook heel belangrijk is, geluiddempend. Geluiddempend. Ideaal. En zijn die vloeren ook geschikt voor natte ruimtes? Ja, uitermate. Je kunt ze bijvoorbeeld badkamer leggen, toilet leggen, geen probleem. En de klant kan het ook zelf leggen, Ja. net als ja. bij laminaat. Maar heb je daar klikvariant. problemen mee, ja, dan wordt het ook gewoon professioneel door ons gelegd. Ja. Ja, en dan krijg je dit effect, hè, zoals je waar je nou op staat. Ja. Ja. Perfecte flexvloer. Strak, natuurlijk, zoals het moet. Oké. Hè? Bedankt Jan. Graag gedaan. Bedankt voor het kijken en ik zie je volgende maand graag weer bij een nieuwe inspirerende aflevering. do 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 do